De meterbakken zijn verhuisd, de bureaus verschoven en jullie zijn vanochtend deels naar een andere locatie vertrokken. Een grote verandering voor veel van ons. Alles is anders. Het wordt even wennen voor ons allebei, dat denk ik. We verliezen elkaar natuurlijk net uit het zegt. Hè. Ik zit op de tweede verdieping op het gemeentehuis in Dokkum en Frans op de eerste verdieping. Dus ik denk dat we elkaar dagelijks nog wel joggen. Maar net geen directe collega's meer. Nee. Hoe win die zo'n 20 hier? Ja, een hele belevenis, hè? Ja, je maakt alles met elkaar met. En het voelt haast aan een huwelijk, mag ik wel zeggen. Burgemeesters, wethouders en gemeenterieden blowen aan het werk voor haar eigen gemeente. Een aantal afdelings moesten wel verhuizen. Die mensen kregen een meterbak dat ze haar gewot voor het nieuwe werkplak in Dwaan konden. Ik hoop dat hij het net zo leuk vindt als we die afgelopen 27 jaar. Kun je een beetje goede moppen vertellen? Hele beste. Ja, hele beste. Hij hoorde wel eens wat in het café in het weekend en dan vertelde dat maandags weer even op een zaal. Dat was geweldig.